De koers in Serhusterveen lukt een soort volk. De hutfietsers zien wol te krijgen met het nedige Rijnwetter. Pieter Wening en Lieuw Westra lutsen de kopgroep een aantal rondjes van de een Udelkoor en Blunik een skofkop kop. Maar ze waren maar inhellen toch Peter Sagan, Robert Geesink, Bauke Mollema en Daniel Tekle-Heimanot. De fjouwerman zwagen ik voor de eensprint. Mr. Sagan. Zelfs even wat handtekeningen nu delen nog. Hallo. Congratulations. How was it? Very fast. Bij Jelien baat Bauke Mollema nog eerst in de profronde van Serhusterveen. Dat zit er dit jaar net in. Nee, helaas niet. Ik had geprobeerd in de finale en op één ronde hier nog een keer alles of niks. Maar Sagan die zat meteen op mijn wiel en die gokte natuurlijk op de sprint. Van Wening wie het een orenprofronde als oors. Zijn hart is correct voor de Tour de France verstaan. Is die nog net tussen de orenfamilieleden aan de zijkant. Nou ja, is natuurlijk. Ik wil hem eigenlijk wat om fiets moet gaan. Hij is natuurlijk een groot sportliefhebber. En, nou ja, jammer dat er net bij was komen. Maar ja, het zij zo.